Okay guys, welkom weer bij Keegan. Ik wil net danken zeggen voor alle mensen wat me supporten hier. En dank je voor allemaal wat met me samengewerkt hier. Dat was bij heel goed, ik heb die jaar geniet. Ik zie uit voor die nieuwe jaar. En ja, het is al. Weet je dat ik machine voor mannen? Hoe is het begin? Weet je dat ik waar je voor aan? Die video maak ik in al om voor de mensen dank je te zeggen dat samen muziek gemaakt en stuff. Hoe gaat ze was hierin met samen mij het beste gewerkt. Wat de song is het beste. Hier met mij in een song maar voor mij gefeatured of met samen mee gewerkt. Het beste is wat de love song is het beste, wat de prom song is het beste. Ja, en wat de song is op mij, dat ik dan mezelf is het beste is van mijn eigen songs. Ja, wat is in het gaan. Hoe het begin eerste om te zeggen dat die een wat ik mee samen gewerkt heb. Wat die beste is Meko G. Nou, ik heb het goed gedaan, niet goed gedaan, ik heb namen gewerkt. En dat ik me net zeggen, alle liefde voor Meko G. Je mag je niet vuurtje nog lekker mooie weken. Die een wat ik denk, dat die beste song samen mee gemaakt in die jaar is niemand anders als Baby G. Die song wat ons gemaakt is tijdens ze als optrek. Dat is voor mij de beste song wat ik mee samengewerkt heb. En zo zijn we niet een stukje van die song luisteren. Wanneer ik optrek met een beatsberoep, alles is perfect, ik zet ik zoek. Ik heb gisteren bij Boos op Griet, ik ben tegen bij Boos op Griet. Dat is de beste song van de beste persoon bij BG. Zo hij verraaien in die kom song, wat ik denk is de beste van mij. Ik kom bij Team Lovers. Dank je Team Lovers. Supporters ons. Dank je ons. Team Lovers wat die base kom song bij mij. Team Love, what's up, girl, boys must know you. Team Love, what's up, girl, boys must know you. Team Love, what's up, girl, boys must know you. Team Love, what's up, girl, boys must know you. Taki man. Lala boy. Ayan na dyan. Team Love, what's he man? Ik is op wat. Ik na aan te mijn leven in een stopper. Oké, als je base kom song of the year. En nou gaat we naar de beste love song of the year. En weer eens. Meko G man. Voor jou zal ik fight. Love song of the year van mij man. Love song of the year van 2025. Kom maar. Yo Meko G. Yo Meko. Songs namens voor jou zal ik fight. Hij fight die is love song of the year. Ik moet aan jou bij hem, ik blij in mijn mind. Nou, ik heb er voor jou nog een fijn. Nou, alles is fijn. Nou, mijn hart wordt dan jou en ik zal het aan mij. Ja, guys. Nou wil ik mijn beste song wat ik denk de beste is wat ik gemaakt heb in een jaar. Hij is die persoon wat ik niet samengewerkt heb. Nou, mijn beste love song van het jaar is I Miss You. Ja, Jay. Skigen man. Dat is de beste song van mij van het jaar, mijn beste love song.
Nagat ik mijn beste song van het jaar geven. Wie dit dat ik machine voor mannen? Wie dit dat ik wacht nu voor Anne? 64 dagen, ik heb voor jou gewacht. Ik vraag nu voor Michel, waar dit ik kan nu gewacht. Ik wil doen, ben er niet na. Ik wacht nu voor jou reason, ik kan. Oké, mijn beste song van het jaar is Teta. Go. Beste song van het jaar, man. Beste song van het jaar is Teta, man. Teta vat die beste song van het jaar. Ik kan misschien niks laten zijn. Oké, Owens, we gaan dus naar de best music video of the year. En dat is Teta weer eens. Malafang ang supay, exam niet, je niet kan nou alle van panel wat zien aan mijn verses, niet kan nou ik niet die trainen van ik zit zijn, ik jongens het praat, we alle moet ik kunnen Teta, alle lijken nu Teta, alle lijken nu Teta, dit nou twee plekken of wat er is en nou gaan we die song met die meeste steeds is I miss you. Ja, Jay, skigen man. En hierna gaat ook weer unreleased music wijs van mij. Maar jullie moeten niet uitkijken hoor. Het zoen gaat komen, het gaat zoen hier. So I miss you, nog gaat het goud over die unreleased music. Unreleased music, guys. Is een wat ik min featured Meko G, OG Ando, klompje pietjes zie in zijn naam. Unreleased music, guys. Als je een van die dagen zou je de music video krijgen. Ik heb de beats en de andere beats, ik maak geen tijd beats en de wijze ik kapot chick. Zij moet niet voor mij chick, ik maak dolly man, ze zegt dolly man. Ik heb de beats rondom mij man, de beats rondom mij man. Ik heb de beats rondom mij man, de beats rondom mij man. Ik heb de beats en de andere beats, zij het de fit is. Ik maak nu strookjes, daar relax, waarom is speaks. Ik wil gewoon keer mijn haar niet onder om. Ik sluit je kopie daar van, zij is met komen nou. Als er weer kicks, alle rappers moet ik aan op iets. Ook een beats wat nooit meer snitch. Ik die in mijn kap en ik zelf me op iets geef beat en ik heb het dan op. Ik is dat big good. Oké guys, dat is al. Dankie dat jullie de video gekeken. Alsjeblieft like, subscribe Owens. Kijk uit voor die song. Zo dingen.